Welkom bij deel 1 bij mijn vierdelige serie over mijn Tour of Britain 2025. Een fietstour rond Groot-Brittannië. In deel 1 ben ik van Apeldoorn naar Land's End toegefietst. Ik speelde al langer met de gedachte om eens de tocht Land's End John O'Groats te gaan rijden. Dat is een iconische fietstocht of wandeltocht in Groot-Brittannië. En de vraag is natuurlijk, hoe kom je bij de start en hoe kom je weer thuis? Ik heb daar een plan voor gemaakt. Ik heb daar ook een video over gemaakt. Die kun je op mijn YouTube terugkijken. En een onderdeel van het plan is om naar de start toe te finishen en van de finish weer naar huis toe te fietsen. In deze video laat ik je zien hoe ik naar de start toe ben gefietst. Oftewel van Apeldoorn naar Land's End. En dat ziet er dan zo uit. Ik ben van Apeldoorn naar Hoek van Holland gefietst. Van Hoek van Holland met de boot naar Harwich. Van Harwich met de fiets naar Land's End. Van Land's End weer terug naar het noorden. Door Wales en Schotland naar John O'Groats. Van John O'Groats weer terug langs de Noordzee. Terug naar Newcastle en Newcastle de boot gepakt naar IJmuiden. En van IJmuiden weer naar Apeldoorn gefietst. In deze aflevering laat ik je zien wat ik meegemaakt heb in de tocht van Apeldoorn naar Land's End. Ik ben gefietst via Hoek van Holland en Harwich. Ik heb dat gedaan volgens het boekje Land's End, London Land's End cycleroute van Erik van der Horst. Totaal heb ik ongeveer 1100 kilometer gefietst met zo'n 10.000 hoogtemeters op dit traject. Het gaat dus echt over dit traject. Hè? Nou, ik doe dat op mijn fiets, mijn Baobab. Deze Baobab heb ik ook 2 jaar geleden gebruikt voor mijn European Divide Tour. Dus deze was toen daarna is hij terug geweest naar de fabrikant. Die heeft hem helemaal nagekeken. Alles wat kapot was is vervangen. En de fiets staat er weer eens nieuw bij. Wil je weten hoe die fiets er precies uitziet en waarom ik voor bepaalde dingen heb gekozen? Ook daar heb ik een video over gemaakt. En die kun je op mijn YouTube kanaal terugvinden en bekijken. 27 mei. De grote dag. Vertrokken voor mijn Tour of Britain. Eerst even bij de kleinkinderen langs. Altijd leuk om natuurlijk uitgezwaaid te worden door de kleinkinderen. Doei doei! Doei! Ja, daar gaat opa. Nou, en opa ging onderweg en die was Apeldoorn nog niet uit of ik kon meteen zijn regenpak aantrekken. Want het zou de hele dag ontzettend slecht weer blijven. Dus dat was wel minder begin. Ik was daar wel op voorbereid. Ik had eigenlijk best pittig geïnvesteerd in regenkleding. Ik heb daar heel lang over na zitten denken en ik heb gekozen voor regenkleding voor hikers. En dat heb ik bij de Decathlon gekocht. Ik koop heel veel dingen bij de Decathlon, omdat de prijs-kwaliteitsverhouding die bevalt mij altijd wel. Ik heb gekozen voor een wandeljas die 20.000 mm waterklom kan hebben. En een regenbroek die iets minder kan doen, maar ook nog steeds ontzettend goed dicht is. En dan gecombineerd met overschoenen. Het is gebleken dat dit gewoon werkt voor mij. Ik kon de hele dag in de regen fietsen en dan bleef ik toch nog droog. Nou, vanuit Apeldoorn de Veluwe over, langs het middelpunt van Nederland. Dat ligt in de buurt van Lunteren. En ik moest even zoeken, want in Lunteren heb je ook de muur van Mussert. Dat is toch wel iets wat eigenlijk de Nederlandse geschiedenis best wel een belangrijke rol heeft gespeeld. Het is een beetje verborgen op een camping. Je moest echt naar zoeken, maar ik vond het toch wel even interessant om langs te gaan. Ik was daar nog nooit geweest. Langs de plaats gefietst waar ik opgegroeid ben, Maarsbergen. Altijd leuk, altijd mooi om daar even terug te komen. En dan zo via het rivierengebied richting Zijderveld. Ik had in Zijderveld, omdat ik wist van tevoren al dat de hele dag zou regenen, had ik
een kamer geboekt bij Vrienden op de Fiets. En dit was een heel leuk adres, een hele aardige mevrouw. En ik had daar een bakhuisje, was werkelijk waar perfect. En daar kon mijn spullen daar lekker drogen. En de volgende dag weer op pad. En de volgende dag was het gelukkig droog. En ik fiets hier over de Diefdijk. De Diefdijk, dat is een onderdeel van de Hollandse waterlinie. En dan fiets je ook nog langs de Linge. En dan zie je zo'n leuk sleebootje voorbij komen. Het doel voor die dag was Arkel. En Arkel, dat was een soort reunie van vrienden van de Nederlandse Motorsportbond. In een heel ver verleden heb ik ook nog iets aan motorsport gedaan. Heb ik ook van zo'n crossmotortje gereden. Ik kon er helemaal niks van, maar het was wel ik heb dat wel met plezier gedaan. En het was wel heel erg leuk om op die reunie te zijn. En daar allemaal mensen te ontmoeten die ik heel lang niet had gezien. En het was ontzettend leuk. Dus ik heb hier ik had dit ook keurig ingepland en dit heeft me dan een dag gekost. Ik heb die dag van Zijderveld naar Arkel heb met 20 kilometer, 25 kilometer gefietst. En daarna had ik verder een bed and breakfast en weer een kamer geboekt bij Vrienden op de Fiets. 5 kilometer van Arkel af. En ik had hier ook weer zo'n soort bakhuisje. Het was binnen stond het ontzettend vol met allerlei spullen. Niet helemaal mijn ding, want ja, je raakt ook heel snel spullen kwijt. Het ziet er wel heel gezellig uit, maar het is, En ik heb ook prima geslapen. En Vrienden op de Fiets, het is leuk, het is gezellig, het is, Daarna weer verder. Het was weer regenachtig, Hollands landschap. En dan fiets je via de achterkant van Kinderdijk langs de molens. En omdat het zo slecht weer was, waren er gelukkig heel weinig Chinezen. Dus dat was best wel fijn eigenlijk. Ik was wel langs Kinderdijk geweest, maar nooit zo langs die molens gefietst. Dus dat was eigenlijk best wel heel erg leuk. Van Kinderdijk naar Rotterdam, onder de Erasmusbrug door, richting Hoek van Holland. En Hoek van Holland nam ik de ferry naar Harwich. Het wachten voor de ferry, dat levert altijd interessante gesprekken op. En rechts staat een Engelsman die al 20, 30 jaar in Nederland woont. En in het midden staat een Canadees die op zijn motorfiets Europa aan het verkennen is. Best wel een leuk gesprek mee gehad. En dat is altijd als je voor de ferries naar de ferry toe, naar de douane, heb je altijd leuke gesprekken. Mijn fiets op de boot vastgezet, mijn tassen eraf gehaald, want niet omdat voor het diefstal, maar mijn spullen zitten in alle tassen verdeeld, dus ik denk neem alle tassen mee naar de hut, dan weet ik zeker dat ik alles heb. Er waren op de boot ontzettend veel motorfietsers en motorrijders, want dat was in verband met de week daarna was de TT op het eiland Man en daar gingen ontzettend veel mensen naartoe. Dat was wel indrukwekkend om te zien. Nou, dan ga je met de boot weg uit de Hoek van Holland. Er was slecht weer voorspeld, veel wind. Dus dat beloofde een onrustige reis te worden. Maar dat viel gelukkig mee. En uiteindelijk, als je zo'n boot boekt, dan heb je ook een hut erbij. Tenminste, ik had er ook een hut bijgenomen. Dan slaap je en dan word je de volgende ochtend wakker. Ik was wel vergeten dat in Engeland een uur later is. Dus dat uurtijdsverschil, daar had ik geen rekening mee gehouden. Dus ik was echt veel te vroeg wakker. Maar dat maakt niet uit. Uiteindelijk ga je de boot af en dan kom je bij de UK border, oftewel de grensovergang. Nou, even je paspoort laten zien. En ja hoor, je wordt meteen geconfronteerd met een bord. Links. Ja, daar had moeten staan rijden, maar dat is niet helemaal goed gegaan. Maar dat is natuurlijk wel een dingetje natuurlijk. Hè. In Engeland moet links gereden worden. In het begin is dat best lastig, moet ik zeggen. Ik had er best veel moeite mee. Vanuit het verleden dacht ik van, stelt niks voor, maar ik vond het toch best heel lastig. Maar na een week of 1,5, 2 weet je niet beter en is het heel gewoon. Ik heb mij aangewend in Engeland om een fluorhesje aan te dragen, want je rijdt dat er best veel over gewone wegen en hoewel het in het begin gewoon over een prachtige boulevard ging, wandelpromenade, maar verder rij je best tussen het autoverkeer en dan kom je ook dit tegen.
Engelse humor, ik kan het wel waarderen. Een paar bivakken over de hoofdstad heen getrokken. Ja, en dan het straatbeeld is meteen heel anders. Het is totaal anders dan wat wij gewend zijn. Dus ja, ik vond het wel heel... Ja, je voelt je eigenlijk meteen in het buitenland. Heel erg leuk. En dit is dan een rivier die ook direct in verbinding staat met de zee. Dus je hebt hier ontzettend... de getij, dat heeft ontzettend veel invloed op. Dat zou ik ontzettend veel meer tegenkomen. En dit lichtschip, ja, dat ligt nu gewoon op het droge. Bij het tankstation even een kopje koffie kopen en een broodje en een taartje om het te vullen. Ik zou dat best vaak doen, omdat ik vind dat wel prettig. Tankstation kun je snel pakken, je kunt snel met je verder. Als je bij een restaurant gaat zitten, duurt het vaak lang en vaak duur. En moet ik zeggen, dit is ook niet goedkoop. Ja, hoe Engels wil je het hebben? Hè? Prachtig zijn in Malden met een Engelse brievenbus. En in Engeland heb je een uitgebreid netwerk van fietspaden. Dat wordt beheerd door Sustermans en dat is een National Cycle Route. En die worden aangeduid met die blauwe stickers. Die kom je overal tegen. En van oudsher werden dan die rechterzijns aangebruikt. Dus ik zit hier op fietsroute nummer 1. En die oude zijn, ja, die zijn wel mooi, hè. Dat is net een soort kunstwerk, is het ware. Dus, het was best lekker weer, dus ik had daar wel een beetje mee getroffen. Ik kon lekker in het shirt korte mouwen rijden. En hier zit ik even te lunchen. Mooi kasteel. En de eerste overnachting was op een camping. Het was een beetje een kruising tussen wild kamperen en gewoon een camping. Een douche was er niet, je kon je eigen wassen met een beetje water. En composttoilet. En het was wel schoon drinkwater, dat was wel. En je mocht er ook kampvuur stoken, wat de Engelsen heel graag doen. Ik ben daar niet zo goed in, dus... maar het was wel een heel leuk plekje, moet ik zeggen. Ze waren niet helemaal ingesteld op mijn vertrektijd, want ik vertrok om 8 uur. Alles zat nog potdicht. Daar zou ik later nog wel achter komen dat de Engelsen ontzettend van hekken houden en sloten. Ze willen alles sluiten ze af, alles doen ze met sloten, maken ze dicht. Dus ook hier was de camping dicht, dus ik moest even afpakken en mijn fiets over het hek heen tillen en eroverheen klimmen. Het hoort erbij, het is niet anders en we kunnen daarna op pad. Ja, langs typische Engelse kerken met die vierkante kerktorens. Prachtige paden. En dit is wel grappig. Hier geen brug, maar een originele waterdoorgang. Dus we moeten door het water. Gelukkig is het watervlak heel laag. Dus geen enkel probleem. Wat ook super gaaf is. Staat hier een bordje. Try your brakes. En die worden nat. We hebben de remmen maar even aangeknepen en ze deden het nog en we gingen weer verder. Zoals dit zie je met name in Zuid-Engeland en Wales zit heel veel heggen. Heel veel heggen. En dus als je naar links of rechts kijkt zie je heel weinig. Je moet altijd het hebben van het uitzicht voor je. Ja, dit vond ik ook wel heel bijzonder. Dit kwam ik op meerdere plekken in Engeland tegen. Daar heb je van die verzorgingshuizen voor wat oudere mensen en daar zetten ze netjes verkeersbord neer van jongens, pas op, hier lopen wat mensen die wat minder snel zijn, wat minder goed te been zijn. Wat ik zeg, het uitzicht naar links en rechts is vaak beperkt, maar het uitzicht naar voren is vaak prachtig. Op voorhand was ik heel erg gewaarschuwd voor van die hekken, dat je met je fiets moest afpakken om er doorheen te komen. Dat is een paar jaar geleden was dat heel erg actueel. Men wou eigenlijk geen motorrijders en fietsers direct op het wandelpaden hebben. En had al die hekken gemaakt. Nou, het blijkt nu dat al die hekken allemaal onklaar gemaakt zijn. Of er is daarnaast een doorgang gemaakt of het hek is eruit gehaald en je hebt er eigenlijk heel weinig last van. Je bent alweer verrassend snel in de voorsteden van Londen en als je dat merk je meteen. En dan heb je die grote Engelse parken en daar wordt van alles gedaan. Zoals hier het spelen van cricket. Natuurlijk een echte Engelse sport.
Ja, en dan heb je ook in die voorsteden van Londen echte Engelse steden. Een beetje Coronation Street, hè. En dat de Engelsen zelf ook moeite mee hebben met van moet ik nou links kijken, rechts kijken. Schilderen ze hem op de weg. Look left. Overigens die motor die heeft een elletje erop. Die jongen heeft dus pas een rijbewijs. Vanuit ik ben Londen ingegaan en naar die voorsteden kwam ik bij de Thames aan. En ben ik met de Woolwich Ferry, South Pier. En hier in het midden zie je die ferry liggen. Ben ik naar de zuidkant van de Thames gevaren. Dat had een bepaalde reden dat ik de zuidkant wou hebben. En dat zal ik zo meteen wel toelichten. En dan kwam ik hier langs de Thames Barrier. Dat is een soort stormvloedkering om Londen te beschermen tegen hoogwater als dat vanuit de Noordzee komt. Je hebt hier een kabelbaan, de IFS Cloud Cable Car. Die gaat over de Thames heen. De skyline van de city. De O2 Arena. Ik ben er helemaal omheen gefietst. En daar rechtsboven zie je ook iets heel aparts. Dat is de Greenwich Peninsula Golf Range. Dat is, mensen willen toch hun golfvaardigheden oefenen en verbeteren. Dat is in zo'n stad als Londen natuurlijk heel lastig. En maken ze dit. Kun je op dubbeldeks kun je je afslag oefenen. Het is wel grappig om te zien, moet ik zeggen. En uiteindelijk kwam ik in Greenwich terecht. Dat is de reden waarom ik naar de zuidkant van de Thames ben gegaan. En Greenwich, dat is het punt waar de nulmeridiaan loopt. En dat wou ik per se zien. Het is daar ontzettend druk, het is daar ontzettend toeristisch. En je kunt ook hier zien waarom, want je kijkt hier ontzettend mooi over Londen heen. En hier zie je dus dat punt waar die nulmeridiaan loopt. In het midden zie je wat de nulmeridiaan nou eigenlijk is. De nulmeridiaan is eigenlijk de scheiding tussen het westelijk halfrond en het oostelijk halfrond. Zo heb je dus, dat is dus in verticale zin. En in horizontale zin heb je de evenaar. Dan heb je erboven nog de poolcirkel. Op mijn GPS kun je zien dat het ootje van het oostelijke van de oosterbreedte. Die staat bijna op 0. Ik kreeg hem niet op 0. Ik heb er heel lang zitten klooien om dat op 0 te krijgen. Maar iedere keer lopen. Maar het kreeg hem niet. Die laatste 1 kreeg ik niet weg. Grappig is dat ik in 2019 de evenaar over ben gegaan op de fiets. Dat was in Kenia. In 2023 ben ik in Finland de poolcirkel overgegaan. En nu in 2025 in Greenwich de nulmeridiaan overgegaan. Dat is eigenlijk toch de echte plek waar je de nulmeridiaan over moet gaan. Het heeft verder niks om het lijf, maar ik vond het gewoon leuk om te doen. Nou, vanuit Greenwich verder en dan kom je uit bij de Tower Bridge. Ja, en links zie je van die straatjes die achter bij de Tower Bridge. En het is ontzettend mooi. En hier zie je hem in zijn volle glorie. En ja, als je dan bij de Tower Bridge bent, dan moet je er ook overheen fietsen natuurlijk. En dat heb ik natuurlijk ook gedaan. Ja. Het is wel heel erg toeristisch daar zo. Maar ja, dat hoort erbij, hè. De Tower of London, waar de kroonjuwelen bewaard worden. Ik weet nog wel, in mijn jeugd ben ik ooit eens in Londen geweest. Het heeft ontzettend veel indruk op me gemaakt. Als ik nu was, viel die helemaal weg tussen alle hoge gebouwen er rondomheen. Het was veel minder imposant als toen in mijn jeugd. Misschien heeft het ook met mijn leeftijd te maken, ik weet niet. Maar rondom me heen is ontzettend veel gebouwd. Ontzettend veel hoge gebouwen. En bijvoorbeeld ook de Eye of London. Maar ja, dit is hetzelfde gebleven. En dit is nog steeds even mooi. House of Parliament en de Big Ben. Super gaaf. Hier zie je de Big Ben. Ontzettend mooi. De Mall, de straat naar Buckingham Palace en Queen Victoria Memorial. Indrukwekkend, mooi
een en al pracht en praal. De Royal Albert Hall. Hier ging mijn vader vroeger altijd heen naar zijn brassbandconcerten. Dat zei me nooit wat, maar als je er nu zo voor staat, dan zeg het je toch veel meer. En dat is toch wel hartstikke mooi, moet ik zeggen. Door het bezoeken van al deze hoogtepunten was ik een beetje de tijd uit de ogen verloren. En ik kon de stad niet meer uitkomen, dus ik moest een hotel nemen. Dus uiteindelijk heb ik voor veel te veel geld heb ik hier dit Ibis Mercury Hotel genomen. Het was duur, maar het was wel heel erg goed. Ik kon mijn fiets te veilig stallen. Dus eigenlijk prima. En Londen is duur. En pizza met een glaasje bier. Een glaasje bier kost wel 7 pond. Dus dat is, je weet, in Londen, daar ben je aan de beurt. Maar desondanks, het is echt de moeite waard om te bezoeken. En dan kun je ook s'avonds even, omdat je toch in een hotel zit midden in de stad, kun je eens even wat rondstruinen. En dan zie je dat ze s'avonds om 11 uur zijn ze nog volop aan het pedellen. Ze komen gewoon aanrijden met hun Lamborghini. En die parkeren ze gewoon nonchalant op straat. Ze gaan naar de pub. Het is één bruisend geheel. Het is wel super gaaf om te doen. Nou, de volgende dag weer verder. En ik kwam nog langs dit Shell tankstation. Maar alleen je kunt die niet tanken. Je kunt alleen maar je auto elektrisch opladen. Dat is een trend die in Nederland inmiddels ook al is. Maar dit was een beetje een pilot station. Ik had er in de vakbladen, omdat ik vroeger altijd in tankstations gewerkt heb, wat over gelezen. Over dit tankstation in Fulham. En ik kreeg een hele bijzondere luifconstructie wat me heel erg interesseert. En ik kon toch niet even nalaten om een fotootje te maken. Londen uit. Nou, was het Londen in, vooral via wat trieste wijken. Londen uit ging vooral via hele mooie parken. En je wordt hier in de park word je gevraagd om respect te hebben voor elkaar. Voor fietsers, rolstoelen, dieren, wandelaars, moeders en kinderen. Dat zie je overal. Dat is deel het pad en doe het met elkaar. Dat is wel heel erg tof is dat. En je mag bijna overal fietsen. Terwijl in Nederland zit iedereen altijd te mopperen. Het is een wandelpad en je mag niet fietsen. Dat is in Engeland eigenlijk veel anders. Sowieso zijn die Engelsen veel rustiger en veel respectvoller naar elkaar toe. In de steden is het wel een beetje hetzelfde als bij ons, maar buiten de steden ontzettend prettige mensen. Weer in het park, want daar wordt ook echt cricket gespeeld. Hè? Dat is natuurlijk echt wel heel erg Engels. En je ziet hem al liggen, Windsor Castle. Dat park dat is het Windsor Park, ook ontzettend mooi om erheen te fietsen. Ja, en dat Windsor Castle, het is net zoals weer Londen zelf. Het is één grote kermis. Ontzettend veel Chinezen, ontzettend druk. Ja, en veel ceremonie. Het is wel even leuk om te bezoeken. Daarna had ik een campingje gevonden. Dat is een beetje een waardeloze camping, maar dat hoort er ook bij. Hele slechte voorzieningen. Ja. Sowieso zijn de campingen in Engeland heel basic, vaak heel basic, heel eenvoudig. Vaak een composttoilet, vaak geen douche. En, je hebt ze ook wel die het wel hebben, maar het verschilt heel erg. Maar ik heb verder prima geslapen en daar gaat het uiteindelijk om. En de volgende dag verder langs kanalen. En dat zou tot Bristol zou dat nog heel lang blijven. En die kanalen liggen allemaal van die narrowboats. Dat zijn van die smalle boten die speciaal ontwikkeld zijn voor de kanalen in Engeland en in Wales. Duizenden heb ik er gezien. Duizenden. En honderden sluizen. En je ziet hier zo hoe dat werkt. Dat moet je gewoon zelf bedienen. Kun je in Nederland je eigenlijk niet voorstellen. Maar daar in Engeland, je moet gewoon... Moeders die doet de sluisdeur open en pa die staat op de boot samen met de hond en die gaat de vaart de sluis uit. Honden is sowieso een ding in Engeland. Mensen zijn helemaal gek van honden. Je hebt ook de meeste cafés hebben ook gewoon een bordje staan, dog friendly. Op de bar staan dan ook snoepjes voor de hond. En wees niet onaardig tegen de hond, want dat vinden ze niet leuk. Nou, typisch Engelse kerk. Ja, zo heb ik heel veel gezien en ik vond het ook ontzettend leuk. De fietsen langs het kanaal, het is heerlijk. Je fietst vlak. Het is van die smalle paadjes. Het is ontzettend leuk. En iedere keer gaan we het bruggetje door. Heel erg leuk.
Ja, dan kom je weer in zo'n park. Dan moet je kijken wat voor verkeersbord er staat. Je moet oppassen voor de loslopende koeien. Ik heb ze niet gezien, dus het is allemaal goed gegaan. En toen kwam ik op een camping terecht weer. Ja, het was een beetje een bijzondere camping was dat. Was wel mooi. Die camping was helemaal off-grid. Die mensen waren er heel erg trots op dat het helemaal off-grid is. Het was een beetje een camping, eigenlijk een beetje geënt voor hipsters vanuit Londen. De prijs was er ook naar, 30 pond voor een nachtje. Dus dus dat was best wel prijzig. Maar het was dan off-grid en ze had wel water. Je had wel een douche. Dus dat was op zich wel grappig. En dus ik stond daar zo en ik denk van, waar lijkt het nou op? En ja hoor, ik dacht van, joh, dit is gewoon de screensaver van Windows XP. Met die golvende groene landschap. Dus ja, zo zie je maar weer. Dan word je in één keer weer getriggerd door iets vanuit je verleden. En dan is het potje, zelfs je potje koken. Ja, als je in Engeland bent, dan eet je natuurlijk bonen. Op een gaspitje, wat het uitstekend doet. En ja, bonen, het is lekker voedzaam, eenvoudig. En hier zag je dan dat zo'n hutje waarin allemaal afval helemaal gescheiden moet worden. Er stonden allemaal van die jerrycans met drinkwater, dat was dan zuiver. Dat is allemaal gefilterd water. Het andere was allemaal bronwater, dus dat kun je beter niet drinken, want dan, ja, je weet nooit of dat bronwater helemaal schoon is. Ik had overigens wel een waterfilter bij me, dus ik had dat wel zelf kunnen filteren. Maar er stonden allemaal jerrycans, dus de volgende dag weer verder. Ja, en helaas, het was weer slecht weer. Het was de afgelopen dag mooi weer. Dit was weer gewoon regen, nat inpakken en weer op de fiets. En ik kwam nu in de streek waar heel veel militaire oefengebied is. Ontzettend veel. Ontzettend uitgestrekt. En mijn doel van de dag was Stonehenge. In Stonehenge kun je alleen maar komen via een bezoekerscentrum. En dan moet je in het bezoekerscentrum je fiets of je auto achterlaten. En dan moet je een kilometer met een bus naar Stonehenge toe. Ik had wat zitten zoeken en ik had gevonden dat er een oud pad is. Een oude weg is geweest. En dat je daar met je fiets naartoe overheen kan rijden. En dat je dan bij Stonehenge kan komen. En dat heb ik dus gedaan. En dan dit pad aan de rechterkant, dat is gewoon vrij toegankelijk. En links is Stonehenge waarvoor je dan met die bus naartoe moet. En ook nog eens een keer 28 pond entree moet betalen. Nou, het zicht voor mij en die Japanners is precies hetzelfde. Overigens, het was ook hier heel slecht weer. Dus ik had mooi de vrije ruimte om wat foto's te maken. Want alle Japanners die gingen redelijk aan de kant. En ja, het is wel heel indrukwekkend moet ik zeggen. Verder, ik had de maker van het boekje die gaf aan dat je dan terug moest rijden voor dezelfde route. Dat wou ik niet. En nou ja, ik had dus een gedachte van nou, ik ga een weg volgen. Er stond wel dit bord, Road Closure Beyond Bustard Hotel. Ik denk van nou, het zal meevallen. En nou, het was ook wel slecht weer. En ik kwam allemaal langs van die militaire terreinen. Ik denk dat ik wel een kilometer of 10 had gefietst. En toen kwam ik bij deze slagboom terecht. En met al deze borden. Er stonden meer borden als dat ik destijds heb gezien bij de Noors-Russische grens. Met allemaal waarschuwingen voor explosieven en weet ik wat. Aan de achter waren ze allemaal aan het rijden met militaire voertuigen, tanks en weet ik wat en alles. Ik ben me omgedraaid en teruggegaan. En ja, ik heb het maar voor lief genomen. En een andere weg gezocht. Maar ik heb zelf wat moed ingedronken met een kopje koffie bij het tankstation. En later weer de route opgepakt. Ik kwam er later achter dat ik dat niet helemaal goed had gedaan. Want ik was hier de rechterkant op gegaan. Ik had eigenlijk de linkerkant op moeten gaan. Want dit sluizencomplex, dit lokscomplex, dat had ik gemist. En dat zit aan de linkerkant. Ja, dus dat is even pech hebben. Maar het is even niet anders. Dus het is wel heel, heel indrukwekkend. Dus de mensen die mijn route na gaan rijden. Hier moet je dus eerst even onder het bruggetje door. Een camping van een Australiër. Ja, man had de zaken perfect voor elkaar. En hij verzamelde oude tractors, oude landbouwvoertuigen. Vind ik altijd heel leuk om te zien en een fotootje te schieten. En weer verder langs het kanaal. Dat kanaal gaat tot Bristol, gaat dat wel heel veel. Die route gaat heel veel langs het kanaal. De fiets wel heel comfortabel. En weer die typische smalle boten. En ja,
de ene keer zijn ze ontzettend mooi met ontzettend mooie letters erop geschilderd en van allerlei schilderijen erop. En ja, en dit is al vanuit de 19e eeuw, dus 18 zoveel, dat men gewoon aquaducten bouwde. Hè? Dus met die small boats bovenlangs te varen en die onderlangs te varen. Men was toen nog heel ver. Ik zei net al, die small boats, soms zijn ze heel mooi. Aan de andere moment zien ze er niet uit. En worden ze gebruikt als zo'n soort woonhuis als het ware. Maar ja, die reiger aan de rechterkant, die maakt wel veel goed. Soms fiets je ook over oude spoorbanen. En ze hadden voor de spoorbaan hadden ze ook gewoon een tunnel gemaakt. En de Sustrans, dus dat is van die fietsnetwerken, die heeft het helemaal weer in ere hersteld. Dus dan kun je op de fiets door die tunnel heen rijden. Die tunnel is best lang, dat is ontzettend gaaf. Dus dat is dan de Cromwell Down Tunnel. Je ziet hier dat ze vroeger gewoon met die stoomlocomotieven gewoon doorheen gingen. Nou, dit is nog overgebleven van een stoomlocomotief. Zeg maar de Engelse variant van de Veluwe Stoomwegmaatschappij. Er moet nog wat gebeuren voordat hij gaat rijden. Nou, uiteindelijk naderde ik Bristol en dan merk je meteen, want ja, dan kom je in de stad en dan zie je hippe koffietentjes. Die Citroën-bus, daar kun je kooi koffie krijgen. En Bristol doorgefietst. Ik heb Bristol in dit geval niet aangedaan. Ik ben gewoon doorheen gereden. Veel uitgaansplekken. En hier heb je, dit is de havenkwartier. Dat is ook helemaal gericht op uitgaanspubliek. En dit is de Clifton Suspension Bridge, ontzettend bekende brug. Dus ontzettend indrukwekkend om te zien, ontzettend hoog, heel mooi. En dit is aan de westkant van Bristol, als je Bristol uitgaat. Als je in Bristol uitgaat, en gaat dan richting Cornwall, dan kom je wel door heel veel industriegebied en dan kom je ook ontzettend veel van die opslagterreinen van auto's terecht. Of hier nou auto-industrie is of zo, ik weet het niet. Of import voor auto's is. Ontzettend veel auto's stonden er. Nou, weer veel smalle wegen met veel struiken. En uiteindelijk kwam ik op een camping terecht. Dat was wel een hele mooie. Met een ontzettend mooie blik. We konden ontzettend mooi verkijken. En je keek hier dan zo richting Wales. Aan de overkant van de struiken was ook nog een groot hert te zien. Ontzettend mooi. En ja, mijn buren, dat waren echte trekkers en echt Engelsen. Dus die moesten kampvuur maken. Dat hoort erbij bij die mensen. Hè. Engelsen zijn helemaal gek op fikkie steken. Dat vinden ze helemaal geweldig. Het was een heel mooi plekje. Echt heel mooi om te zien. Volgende ochtend weer verder. Nou, voor de variatie regent het weer eens een keer flink. Dus ja, nat inpakken. En onderweg. Je ziet aan de struiken dat we ook nog flink wind hadden. En ja, met die regen, daar zijn ook al zie je nog zo'n mooi Engels dorpje, dan ziet het er toch een beetje triestig uit allemaal. Dus dan moet je bij de supermarkt maar even wat spulletjes kopen om weer wat te eten en wat energie op te doen. En weer verder. Ja, die koeien, die trekken zich er niks van aan. Die zijn het gewoon gewend. Maar ja, eens kijken hoe je fiets eruit komt te zien. Het is een en al modder en het regende echt serieus. Dus ik heb hier even in een tentje even wat zitten schuilen tot de echte grootste regen voorbij was. En ik had besloten om in een hotel te gaan overnachten. Ik had zitten rondkijken en ik had wat gevonden. Maar ja, dan wil je je fiets binnen hebben. En ja, met zo'n vieze fiets kun je niet het hotel in. Dus ja, dan moet je hem wassen. Nou, autowasseretten was nergens te vinden. Ja, een boer kon ik ook niet vinden. Ik denk, weet je wat, op het kerkhof, daar is vaak wel water. Dus ik ben naar het kerkhof toe gegaan, heb daar een waterton gevonden met een gieter en heb daar mijn fiets keurig afgespoeld. En uiteindelijk heb ik dit hotel heb ik overnacht. Het was een prima hotel met heel lekker en goed eten. Dit was het dessert. Het was echt heel goed. Een lekker glaasje bier erbij. Ik heb daar in Engeland best veel van die ales gedronken. Dat donkere bier. Beetje vergelijkbaar met Guinness. Ik moet zeggen, ik moest er vroeger niks van hebben. Maar ik vond het nu heel erg lekker. Hier weer zo'n hek waar ze het gewoon aan de linkerkant gewoon het oude hek gewoon aan verwijderd hebben. En je kunt er gewoon doorheen rijden. Dus dat is heel prettig. En dit was dan voorbij Bristol en richting Cornwall. En dan kom je ook best veel langs van die kanalen. Dat fietst heerlijk. En dan ga je zo door echt
de Engelse stadjes heen. Ja, ik dacht dat dit een voetbalstadion was met die waanzinnig mooie verlichting. Nee, maar het was een cricketstadion. Nou, ik wou even binnen gaan kijken. Nou, dat ging niet, want er was een of andere nationale damesteam was aan het trainen. Nou, dat was top secret. Dus nou ja, dan is het maar zo, hè. Dan ga je verder en ik zei al, je moet het vooral hebben van de blikken vooruit. En die zijn werkelijk waar prachtig. In Devon en Cornwall, dat zijn de twee provincies, de twee zuidelijke provincies in die punt van Groot-Brittannië. Heb je dit type landschap ontzettend veel. En het is werkelijk waar ontzettend de moeite waard. Hier was een kerkje open. Kon toch niet even nalaten om even naar binnen te gaan, even te kijken. En dan zie je een klein kerkje. Ja, gewoon leuk om te zien. Wat cultuur snuiven. Kijken hoe dat gaat. Ja, en dit is wat je veel tegenkomt. Die smalle wegen. Je kan hier met één auto langs of met één fiets langs. En in het begin denk je van, ja, dat gaat niet goed. Maar dat gaat dus wel goed. Mensen hebben ontzettend veel respect voor elkaar. Er zijn allemaal van die uitwijkhavens en men wacht daar op elkaar. En als men verkeerd heeft gereden, dan gaat men gewoon terug. Men is ontzettend respectvol naar elkaar toe. Die moet zelf aan het spel ook meedoen en dan gaat dat perfect. En wat ik zeg, links kijken en rechts kijken zegt niks. Maar naar voren is des te mooier. Ja, het had nog flink gewaaid. Dus er was nog even een boom omgevallen over het fietspad. Dus er was even met verenigde kracht even wat over het boom heen klauteren. En weer verder. Dus uiteindelijk was ik aanbeland bij de Atlantische kust. En ja, kun je nog Engels was dit. Een Land Rover aan de kustlijn. En ja, en die kustlijn heb je natuurlijk allemaal het invloed van eb en vloed. En ja, dus dan komen die boten liggen dan allemaal over. Als het eb is, allemaal drogen. Ik vond dit wel gaaf. Dit was een oud seinhuisje van een spoorlijn. En hangen al die emmertjes voor fire. Ja, moet je met dat een brand blussen. Je kunt maar een heel klein brandje ermee blussen. Maar ja, het hangt er wel. En verder, je zag het. Natte omstandigheden. Dus en ik had een soort Airbnb geboekt. Met hier een blokhut waar mijn fiets in kon en al mijn spullen kon drogen. En ik had hier een soort bijgebouwtje van. En hier kon ik dan in pitten. Het was ontzettend luxe en mooi. En ik had geen zin om te koken. Ik ben naar de Union Inn gegaan. En ik heb hier ontzettend lekker zitten eten. En tegenover zat een echtpaar. En die vierden hun trouwdag. Ontzettend leuk gesprek mee gehad. Ja, geweldig. Dan leer je Engeland kennen. Dan leer je een land kennen. Je spreekt de mensen. Je praat wat langer met ze. Je komt erachter wat ze meemaken. Wat ze willen. Wat ze leuk vinden. Wat ze fijn vinden. Ontzettend leuk. Ja, je ziet de vergezichten. Het is fantastisch. Hier in de verte zie je de Atlantische kust. De Atlantische Zee. Het is werkelijk waar prachtig. Telefooncels, je ziet ze af en toe nog. En af en toe zit er nog een telefoon in. Je ziet ook heel vaak dat ze gebruikt worden als een soort mini-bibliotheek. Of heel creatief voor het ophangen van AED. Zie je, wordt er ook heel veel voor gebruikt. Ik had het over die hekken en ik kon het niet nalaten om deze auto te fotograferen. M&S Fencing. Ja, de Engelsen zijn gek op hekken. Ze zijn gek op hekken. Ze sluiten alles af. Overal zit een slot op. Overal zit een hek voor. Overal zit een poort voor. En overal staat dan public way, private way. Ja, dus daar zijn ze helemaal gek van. Dus ja, wij kennen dat in Nederland niet zo erg. En dat is, dus wild kamperen is in Engeland best wat lastiger. Dus je moet echt naar mensen toe gaan en vragen of je daar mag kamperen. Ik heb overigens geen wild kamperen gedaan, want ja. En ja, dat het best winderig is, dat zie je aan de vlag. Hè? Uiteindelijk kom je bij de Atlantische Oceaan aan met een waanzinnig mooie kliffen. Hoog en prachtig om te zien, ruige zee. En hier ging je naar beneden. Ik realiseerde me eigenlijk niet dat ik deze kliffen, dat ik die later op zou moeten gaan. Ja, en dit is dan van bovenaf gezien. En dat was, om dit te zien, dat was echt serieus. Dat was echt serieus. Het was een helling
op een helling af van 30%. En je ziet op mijn Garmin donkerrood, dus dat is heel slecht. Dat is echt heel stijl. En je ziet de Britse humor aan de rechterkant. Ze had het nulletje maar weggehaald. Dan denk je van 3%. Nou, het was dus gewoon 30%. Gigantisch. Maar ja, zoals altijd. You have to work hard for a nice view. En dat was in dit geval echt het geval. Het is van bovenaf en dit is van onderaf. Het is zeer, zeer indrukwekkend. Daarna kwam ik verder en kwam ik op een oud verlaten vliegveld. Ja, je komt de meest maffe plaatsen kom je terecht. Schapen die op de lopen dat vliegveld, die begrazen dat vliegveld. Daar kwam ik later, nog verder op mijn reis, kwam ik heel veel tegen. Ik had een camping uitgezocht. Ik had al een beetje met twijfels erbij of dat zou lukken. Nou, het bleek alleen maar dat er 2 caravans gestald stonden en verder niks. Ik had geen zin om verder te gaan zoeken of wild te gaan kamperen. Dus ik heb een hotelletje gezocht en gevonden. Was vrij snel erbij, was een hotelletje. Dit was het hotelletje. En daar stonden ook 2 racefietsen van 2 jongens uit Raalte. En die gingen de route Lens-End John O'Groat rijden in 11 dagen. En ze deden eigenlijk op een route die ik ook bij me had. Die ik als reserve bij me had. En later heb ik van hun, want zij stonden ook op Polar Steps. En van hun Polar Steps, hun blogs, heb ik heel veel gehad. Ik heb iedere keer teruggekeken van, wat staat me morgen te wachten en zo. Dat was echt heel prettig. Ik kwam deze jongens ook later tegen met eten in de pub. En het was echt een leuk gesprekje even. Zo zie je, Nederlanders kom je overal tegen. Maar ja, de volgende dag begon minder. Lekker band. Het was een beetje een leegloper. Ik naar de benzinepomp en daar kon ik mijn band repareren. Want ja, aan de benzinepomp daar heb je water, dan heb je een pomp, heb je lucht. Het bleek dus dat er een doorrondje in zat. Ja, daar kun je niks aan doen. Het is overigens het enige pechgeval wat ik gehad heb tijdens mijn hele tocht. En weer verder. Genietend van het enorme mooie landschap. Prachtig. Het is werkelijk waar fantastisch. En die band, ik had een band geplakt en ik had een reserveband, die had ik ook bij me. Ik wou toch even een goede nieuwe reserveband, een goede nieuwe band hebben. Dan kwam ik bij deze fietsenwinkel terecht, deze fietsverhuurbedrijf. En dit is hoe het er binnen uitziet met rechts de fietsenmaker. Ja, die man die wist er echt alles van fietsen, banden, alles over wist hij van. Super aardige kerel, nieuw bandje bij me gekocht. En weer erin gedaan dat ik zeker wist dat ik een nieuwe band, een goede band had. En alles perfect voor elkaar. En weer een reserveband bij me had natuurlijk. Ook want bij dit bedrijf zat ook een camping. Daar heb ik overnacht. Weer mijn pastaatje gekookt. En daar fiets je natuurlijk hartstikke goed op. Pasta en als je verder niks bij je hebt, dan doe je gewoon een kurpensoep erin. Voor de smaak. Werkt perfect. En Monument View. Nou, dat bord dat zegt, dat is echt waar. Het is echt prachtig. Cornwall, Devon, het zijn echt hele mooie streken van Engeland. Het is echt heel erg de moeite waard om te bezoeken. Ja, dan kom je in zo'n stadje. En dan zie je al die rijen huizen met al die typische Engelse schoorstenen. En hoeveel van die schoorsteenpijpen kun je op je huis maken? Nou, dat zijn er heel wat hier zo. Ik heb ze niet geteld, maar het zijn er ontelbare. En dit is St. Michael's Mount. Dit is dus een kasteel is gebouwd op die rotsformatie. En het is overdag, dus bij laagwater is het bereikbaar over het land. En bij hoogwater, dan moet je door het water. Best bijzonder. Dit is Penzance. Dat is de plaats waar de trein aan komt. Het laatste station voor Lens-End. Hier gaan heel veel mensen met de trein naartoe. En die fietsen dan naar Lens-End toe. Ook hier heb je weer dat verschil tussen eb en vloed. Maar voor de grote schepen is het toch een haven die gewoon vol blijft. Ja, behoorlijk Engels. Een Engelse kerk met een vierkante toren. En een dubbeldekker. En ja, Devon en Cornwall. Ja, ik had het al van de straks over. You have to work hard for a nice view. Het is echt hard werken. Het is de hele dag
op en neer, klimmen en klauteren. Maar het is ontzettend mooi. En uiteindelijk ben ik aangekomen op de bestemming van deel 1. Land's End. Het is Land's End. Het is eigenlijk heel erg toeristisch. En je ziet hier op de weg hebben ze ook geschilderd finish en start. Het is de finish van deze video. Het is de start van mijn volgende video, want het is ook de start van de tocht Land's End John O'Groat. Er zijn ook heel veel mensen die rijden John O'Groat Land's End. Vandaar start-finish. Dus op zich is dat wel heel creatief gedaan. Het is wel ontzettend uitbenut. Het wordt ontzettend veel bezorgd door allerlei toeristen. Hele bussen vol komen er naartoe. Ja, het is ontzettend toeristisch. En ook om bij de signpost, het beroemde bord, een fotootje te maken. Het is helemaal dichtgezet. Je moet 11 pond betalen om een foto te maken. Eerst dacht ik van ja, ik doe het niet. Maar later dacht ik van, het is vandaag 10 juni. Het is de geboortedag van Bodil, mijn kleindochter. Ze wordt 6 jaar. Dus ik heb, want je kan dan een tekst op die signpost laten zetten. Dus ik heb Bodil 6 jaar op het signpost laten zetten. En een foto gemaakt. En ja, die kun je dan hier kopen voor 11 pond. Ik heb het gedaan. Hartstikke leuk toch. En uiteindelijk is het een leuke herinnering van het bezoeken van Land's End. Een beetje jammer is dat de foto van matige kwaliteit was. Maar ja, dat nemen we maar voor lief. Het gaat toch wel, het gaat om het gebaar ook. Hier zie je Land's End van de signpost vanuit, echt vanuit de punt. Je kunt daar allemaal rondlopen en die kliffen, het is ontzettend indrukwekkend. Dit is de laatste, de first and last house. Hè. Ja, alles is daar first and last. Het wordt heel, heel erg uitgemolken. Maar ja, dat is wat het is. En als jij daar naartoe gefietst bent, en ik ben naartoe gefietst en ik heb er ongeveer 1100 kilometer over gedaan, 15 dagen. Ja, dan vind je dat allemaal niet zo erg, dan neem je dat graag voor lief. In die 1100 kilometer heb ik 10.000 hoogtemeters ongeveer overwonnen. Van de 15 dagen heb ik 6 dagen regen gehad, ongeveer 40%. En ik heb 1 lekke band gehad. Ik heb de route gereden volgens het boekje van Erik van der Horst. Londen Land's End. Ik vond het een hele leuke route. Ik vond het echt heel erg de moeite waard. En ik kan hem echt aanraden. Het laatste stuk is zwaar. Dat is zo. Maar aan de andere kant, als je vanuit Nederland vertrekt, je bouwt het op. Je begint vlak. Vanaf Harwich naar Londen en naar Bristol rij je heel veel langs kanalen. Dat is heel vlak. Je kunt dan best heel goed opbouwen. Dus ik vond het heel erg de moeite waard. En dit was de finish van deel 1. Maar het is de startplaats van deel 2. De route Land's End John O'Groat. En die heb ik uiteraard ook gereden. En in deel 2 ga ik laten zien het zuidelijke gedeelte van de route Land's End John O'Groat. Dus ik zou zeggen, als je deze video hebt bekeken, je vond hem leuk, geef me een duimpje, volg me, abonneer je. Je kan op Henry op Camino kun je alles terugvinden, kun je mijn YouTube kanaal terugvinden, je kunt mijn Polar Steps kun je terugvinden, mijn dagboek, je kunt alles vinden wat je doet. En mijn motto is altijd, doe de dingen wanneer je ze kunt doen. Bedankt voor het kijken, geef me een duimpje en volg me op mijn social media kanalen. Nogmaals, bedankt voor het kijken en tot de volgende aflevering.